Ja. Zielen. Klomkesilie. En hoe gaat dat dan? Ja, niet vertelbaar. Gewoon, dan moet je eerst het bordje in het water doen. En dan moet je bij de punt vasthouden en dan duwen. Duwen? Ja, duwen. Maar ze moeten toch zielen? Ja. Zeuren weet je niet. Best simpel. 3, 2, 1, 0. Nou, dan moeten we zien dat we kunnen winnen. Dat zal het probleem zijn. Hoe is het net met de blazen of zo? Nee. De andere klomp was van je zus. Ja. Die ging helemaal fout. Ja, die ging echt helemaal fout. Ik weet niet als ik gewonnen heb, is een beetje spannend. Want we gingen een beetje kop aan een andere. Dorina bootje kwam tegen mij aan en toen ging die van mij zo en die van Dorina ging wel mooi rechtdoor. Het ligt aan het kleine zusje eigenlijk. Ja, vind ik wel. Oké, vrije klasse weer klaarzetten. Ja, nog even wachten. We moeten even van Niels krijgen wie gewonnen heeft. Ja, gaat het wel goed met de organisatie? Ja, het gaat hartstikke goed met de organisatie. Routine, hè dit? Ja. Ja, we doen het onze klompzielen. Nee, hè? Maar wat is het voor Youth for Die? Het is Akkerum Opent. En met Akkerum Opent organiseren wij de opening van het watersportseizoen. En daar hebben we een beetje een feest van. Klomkesielen, dat doen we dus nu in 2 klassen. Er is een officiële klasse, dat is de Scherjon-klasse. Maar er zijn natuurlijk altijd klompen die voldoen er net helemaal aan. Die lijkt je misschien wel op zo'n klomp, maar die zijn wat groter of wat lietser of een heugere meester op. En die hebben een eigen klasse, dat noemen we de vrije klasse. Hoe gaat het? Ook wel genoemd. Goed. En met klomken dan? Nee, dat net. Maar Nee? Nee. een beetje spannend, zie je dat? Wat doet hij dan? Kijk eens. Nou, hij gaat een beetje skate. Had jij het klompje zelf gemaakt? Nee, mijn vader heeft het gemaakt. Dus je moest allemaal meedoen van vader. Nou, nee, dat niet. We wouden wel zelf meedoen. En is het dan ook de stille wens van de vader om stiekem mee te doen? Of Nee hoor. het is niet het verlengstuk van vader? Nee, helemaal niet. Nee. Ik vind het wel leuk om te doen. Ik vind het ook altijd gezellig hier. Maar ik vind het mooi dat kinderen het leuk vinden. Ja. U heeft zelf geen klompje? Nee, ik heb zelf geen klompje. Nee.